in het rijden, hoor. Wie is ook mooi waar niet eens krijgt hij. Wie echt zinneschien waar die prachtigheid. Hey, hartstikke leuk dat we just naar een nieuwe vlog van de Friese Vlogger. Hey. Vergeet deze video net te liken en te delen en abonnee te worden van de Friese Vlogger. Ja, het is correct Emelien, maar ja, ik hier wel hartstikke druk, jongen. Al je videoopdrachten moest ik doen. Dus ja, dan had ik weinig tijd om zelf erop uit te gaan. Want ja, dan ben er al deadlines en dan moest maar naar slag en dan... drukte. En de bief ik een beetje verkouden. Hey. Viel me net al te fit. En een corona zelftestje die, maar het bleek geen corona te wezen. Dus dat ja, hartstikke fijn. Hè? Want ja, we gaan natuurlijk weer een lockdown krijgen natuurlijk. Hè? Ik net vol om, maar ja. Ja, ik hou alles niet wat ik aan het doen. Ik ben in en alles, dus zo 4 ben ik al. Hier zijn we wel. Hi jongens. Hallo. Goeiedag, hoi. Hoi. Hallo meneer. Hey. Gezellig hier in de stad, man. Weinig mensen. Ken ook nog, hè? Ken ook nog voor de corona weer alles overneemt en alle lockdowns erin. Hallo dames. Hebben we een beetje zin hoor? Ja, ja. Hebben we een beetje zin hoor? Ja. De lockdown, de nieuwe lockdown komt er weer hoor, hè? Nee. Ja, dat is leuk toch? Nee. Nee? Wat ging het in deze lockdown? Weet je het al? Nee. Eten of zo? Eten? Ja. U zitten eten? Ja. Nou, klinkt goed. Waar ging je nog in? Appie. Wat zit jij man? Eten. Eten? Oh, je bent van het eten? Ja. Nou, lekker. Zo zo'n droos net uit dat je maar zo vol eten, maar goed. Nou, prima hè? Succes in de lockdown hè? De nieuwe lockdown. Hartstikke gezellig. Ja. Wat zou dat nou wezen? Oh, geweldig. Waar gaat u heen? Waar gaat u naartoe? Hé, waar ga je heen? Hé, beste. Zo, hè. Dus ik even op naar de markt, want ik moet eigenlijk naar Pit Droeg Jasten gehad veel keer. Ik zal even op naar de markt, want ik moet eigenlijk een beetje grien te hebben. Ik zal even op naar de markt, want ik moet daar even wat wietlof hebben. Witlof. With love. From Sarah with love. Ha, goeie. Hoi, wat zie je er bijzonder uit? Wat is dit? Ben je verklaard of zul je gewoon op dit huis? Dat vinden we gewoon leuk. Ja, ik vind het wat te gek. Wat heb je, het is een beetje Halloween of zo. Ja, ik hou van dit soort make-up. Dus als ik de kans krijg om het te doen, doe ik het ook. Ja, en wat is de kans dan? Wat is dan meer de gelegenheid? Ja, we hebben elke vrijdag dat we met z'n allen wel een beetje in cosplay over straat gaan. En dat is voor mij een kans om te oefenen, beter te worden. Oké, cosplay heet het geloof ik, hè? Ja. Maar Ja. stel je iemand voor of is het gewoon eigen fantasie? We hebben een karakter van een serie. Oh, van een Anime. ja. Ja, waarschijnlijk kijk ik dat dan nooit, want anders had ik het natuurlijk herkend natuurlijk, Ja. hè? Ben je dan ook een karakter? Ja, En welk alleen karakter? al zonder dit. Welk karakter ben jij dan? Denk je Kaminari van Boku no Hero Academia. En wie ben jij, wat karakter ben jij? Toga van Boku no Hero Academia. Of My Hero Academia. En Of welke- van op Netflix. Ik ben Bakugo. Makkerdi! Oké, cool. Maar dan Ik krijg heb je... iets in mijn mond, dus Ja, nee, snap ik. Maar dan krijg je vast wel heel veel reacties, of niet? altijd. Ja, altijd. Is het daar nou om te doen, om die reacties? Of is het nou meer gewoon... Voor Nee. onszelf. Het is voor onszelf, we vinden het leuk. Ja, Het is wel leuk om te doen, ja. Iets een anders dan hobby. normaal. Ja. ja. Nou, dat is ook zo. Gewoon de hele dag en dan daarna gewoon weer afsminken en de volgende dag weer andere kleren aan. Ja, voor mij tenminste wel. Ik weet dat voor onze Bakugo wat anders ligt. Als die in cosplay kan, is die altijd in cosplay. Oké. Ik Ja? voel me goed in deze kleding, dus waarom niet? Ja, nee, wel, nee. Nou, dat is toch hartstikke mooi, toch? Precies. Ja. En maak je het nou zelf of kun je het ergens krijgen of zo? Dit heb ik allemaal van AliExpress, maar deze twee heb ik zelf gemaakt. Oh, zo. Ja, AliExpress misschien. Ja, je kunt er De gewoon via moeilijke internet, dingen die je niet altijd kan krijgen online, die maak je dan gewoon zelf. Ja. Nou, moet wel een beetje handig zijn. Toch? Nou, ik heb al iets van 3, 4 fursuits zelf gemaakt, dus ik kan wel wat creëren. Ja. Nou, hartstikke leuk. En waar gaan we nu naartoe? We gaan deze hier op het station afzetten. Oh ja. En dan gaan wij nog even door naar de Schans. Nou, leuk. Nou, veel plezier. Dank u. Ja. Nou, mooi hoor. Bedankt. Fijne dag. Ja, hetzelfde. Hoi. Sorry? Hoi. Hoi.
Hoi. Hè? Net. Hoi. Wat zijn we? Gewoon even hoi. Wat ben je moeten doen? Weet ik net verstehen, gewoon even. Ben je aan het shoppen met? Ja, je moet shoppen Ja. met zo'n Ja, Klopt. Ja. hartstikke Ja. leuk. Wat had je gekocht? Een trui en een vest. Oh, oké. Wij hetzelfde. Super Ja, hetzelfde? Ja. Maar je maakt dezelfde jas aan. Ja, En dezelfde klopt. trui een beetje. Ja, klopt. Klopt. Maar wij ben ik twaalling, dus... Oh, je bent, ja? Ja, Met 2 eieren twaalingen dan? ja, klopt. Ja, zo. Ja. Oh, wat leuk. Dat weet ik, is het leuk? Ja. Is het leuk om een tweelingbroer dan als zus te houden? Ja, ik vind van wel. Ja, hè? Ja. Ja, dat wist natuurlijk net beter dan dat ze niet een hartstikke denk Nee, ik, hè? precies, dat Ja. klopt. Nee. En liet je nog heel wat op elkaar qua karakter of zo? Of dat, ja? Precies hetzelfde. Na een beetje. Jawel. Soms ik net, maar soms ik wel. Je vaak just wel bij, nou, dat ben je jongen binnen, tweeling, hartstikke leuk, had hetzelfde wat doen natuurlijk. Ja. Maar je had letterlijk leefde hij ongeveer ook wel hetzelfde doen. Dus je bent nog veel nog steeds wat verbonden. Ja, wel maar we leuk. vinden het gewoon grappig om te doen. Dus, Ja, oké. Veel mensen denken dat lief net. Ja, ik zeg het net, maar. nee, meesten weten het soms net, maar ze lopen het wel doen. Maar Ja, net oké. dat ze het verwachten of zo. Nee. Nee. Nou, wel leuk. Ja. Zeker. Ja, of heb ik ons, ja, zo gaan, ik heb ook een broer en een zus, die ben natuurlijk wat ouder, natuurlijk, maar die ben wat ouder. Ja. Dan ga ik ook wel eens vroeger ik was wel alleen maar hij wel eens ruzie maken of is het altijd gewoon koek en ei en Nou. viel elkaar altijd het haar fijn hoor. We kennen ook wel eens de ruzie. Hè. Ja. Maar dan Ja. is het wel snel weer goed, dus... Maar ja, we wachten je nou op hem. Oh, neem die kon je weer ophalen. Nou, Ja. leuk toch? Ja. Nou, veel plezier met de kleren, hè? Ja, dankjewel. Super even verder in de rusttijd. Waar ben je ook van dan? Ik ga een YouTube kanaal, de Friese Vlogger. Ja. Oké. Ik ging gewoon hoe strijd en dan, ja, dan praat ik met mensen om strijd halen. Dat komt op Del. Leuk. Ja, nou, zo wat. Nou, veel plezier nog, hè? Ja. Oké, hoi. Motor. Het zit er weer rond te komen, hè? Zo. Sorry? Wat sorry? Ik jij dit, je moet in de vlog jij. Dat zei je, mag ik in de vlog, wat zei dat? Nee, we zeiden, Huh? hij vlog. Wat zei je? Oh, hij vlog, zeiden we. Oh, zo. Oké. Nou ja, prima. Veel plezier nog op de markt, hè? Ja, we zijn Ja, oké, hoi. Ja, wat zei het nou? Wat zei het nou? Wat zei het? Ik dacht dat toen leden weer. Ja, ik ben ook wel leden eigenlijk, hè? Dit is juist nog net echt. Dit is net. Oh, zo. Maar was de film, Sjoen? Ja, zeker. Ster, wat vond je ervan? Een mooi film. Ja? Super film. Oké, wat vond je het mooiste? Mijn omke erin. Die omke? Ja, Jelle Loodsma. Oh, ja, los van je omke? Ja. Mooi, hè? Dat is mooi. Zit je ook wat in de muziekbusiness dan, of niet? Nee, ik net. Oké. Nee, dat net. Dus du bent de omkeseizer van Jelle Loodsma. Ja, zeker weten. Nou, hoe is het met die? Ja, goed, hè? oké. Maar we moeten eigenlijk wel gauw verder, want wij hebben haast. Wat dan? Maar ja, haastige spoed is eigenlijk zelden goed, maar we moeten nou snel. Maar we hebben hem heel snel heen dan? Ja, we moeten snel kleren helpen, want we moeten van het weekend wel los. Hè? Dus je kan Joen nog even. Vandaag kan dat. Jongen, wel los. Ja, ik kan Joen nog even, hè? Wat bedoel je meer in de kroeg. lockdown-achtige dingen of zo? Ja, Oh, het is toch wel klein, hel je toch? jawel. Maar we moeten wel kleren hebben voor Joen, hè? Een jongen? Ja, shit, die jongen met nice blond hebben. Ja. Oh ja, jee. Hoe kan dit nou, jong? Aan je oefening. Ja. Ken dat nou dan? Ja. Waar gaat die met die schoon? Ja, was toen het wet al. Ja, ik word eigenlijk wel weer. Nee. Maakt me net. Nee? Nee. Dan was het ineens schoon gaan dus. Ja, normaal in de buurt. Oh, denk erom, jongen, er is haast een hoen. Er is haast een hoen. Grote KWA. Maar wat voor schoon moet er ook komen dan? Hetzelfde weer of wat anders? Nee, dat is een machine, hè, wat we gaan maken. Wat voor schoon haast doet er algemeen van? Oh, een sportief achterwaarde, hè. Net alle mannen gewoon. Nee? Nee. De camera op elkaar afheiden. Ja, ik zeg, een sportieve bril op zoek wel. Ja, Een Nike-bril. zeker. Dat is echt een werk. Ja. Ja, ja, maar leuk jongens, je bent het erover te houden. Je bent echt spraakzaam, maar goed, dat maakt niet zo. Nee. Hè? Weinig woorden verder, maar... Zet vanuit nou bier. Nee, zijn we eigenlijk aan de kroeg hier of niet? Ja, kijk even.
Kijk weten. Ja, dat ken ik maar. Ik heb de tol. Maar ja, Jong kent nog de tol worden, hè? En hij waarschijnlijk, want dat zal worden, hè? Nou, kan het nog, ja. Dus je moet wel even een rietje. Moet nog wel even eigenlijk, hè? Ja. Je hebt de kroeg nou weer net even. Zo ben je eerst even nieuwe schoenen kopen en dan gaan we die kant op, ja. Kroeg dan? Waar kunnen we je treffen? Ja, we gaan al hier aan deze straat gaan we heen. Ik weet niet hoe die heet. Dikke van Dalen gaan we altijd heen. Ja. Gewoon altijd na schooltijd. Ja. Maar vandaag heb ik het nog niet. Nee, nog geen plan. Waar kunnen we nog meer heen, jongens? Martijn, vertel hem wat. Ja, ik ben niet heel bekend hier. Martijn is hier bekend. Hoe is je bekend? Waar gaan we heen? Waar gaan we heen? Nou, ik zou begot niet weten. Wat drinkst je? Wat drinken best toe? Bier? Nee, Ranja. Nee, bier. Ja, bier? Ja, tuurlijk. Oké, ja, weet ik niet. Ik moet misschien tegen wat drinken. Een doos? Ja, ik meestal lekker, hè. Maar we misschien wel voor wien of Nou, zo. lekker. Wien of Wat is dit voor? voor mijn YouTube-kanaal, hè? De Friese Vloggen. Oh, leuk. Ja. Ja. Ja, in het wasstrot shot hin. Ja, joh. Mag het, ja. Ik ben net maar respecteerd, joh. Sinds ik wel leed ben in een film, mag ik net maar respecteerd. Ja, jongens, heel fijn. Heel fijn dag nog, hè? Nog een nice konken heb je, hè? Ja, heel goed. We rent al wat mee, ja. Hoi. Nou ja, dan mag ik dus op bezoek naar of een mooi Frammeske of een mooie auto dus. Het blijft wel lekker weer in een dikke auto. Bedankt, over en uit. Over en uit, dan val ik zelf. Oh. Ja. Het is toch een mooi appje, hè? Zo'n beetje even praten. Prachtigheid. En het verdwijnt ook bij, hè? Het is wel de allerlaatste nog een jaar. Er zit een coach links onderin. Dat is nog een jaar. Oh ja. Mooi man. Mooi man, echt geweldig. En als je bovendien, rechtsboven is een straatbootje, dan testen ze alles hebben rond. Oh. Zonder. Ah, goeie. Ik serieus zijn we zijn. Ik serieus zijn. Ik denk dat we hier hoe de stemming hier is. Spannend. Mag ik die wat vragen net? Jawel. Ja? Want de vraag is vanzelfs, gaat het een beetje trouw natuurlijk, hè? Het Hemels Festival, zeg ik. Robby? Ja, wie vindt het spannend? Mij zal niet. Ja. Ja, want ik bedoel, ja, hier natuurlijk net voor jongen natuurlijk. Nee. Nou ja, net voor Sjoen. Het is natuurlijk al een week of twee. Ja, binnen geruchten. Gaat er net iets gebeuren. Dus wat dat betreft is het al 2 weken lang heel spannend voor u, zal je. Maar wat er over Jan, ja, dat is natuurlijk net bekend, hè? We nog iets wat er voor Jan zijn we, dat had natuurlijk ook direct invloed. Kan dat houden op wat je morgen eventueel zit te gebeuren? Ja. Ken dat op zo'n kwart termijn? Ja, dat kind. Dat had het verleden ook een paar keer al blikken die in. Dat op heel korte termijn mensen gesloten moeten. Ja. 8 uur hebben we de oploop. Wat zegt u? 8 uur hebben we een oploop met de gemeente. En dan geven we zien van... Bepaalt eigenlijk de gemeente dan? Of is het gewoon van een hogere hand wil het gewoon zijn en dan moet de gemeente er gewoon voldaan of zo? Ja, de gemeente maar tappassen. Hè? Dus de gemeente die had een evenementvergunning aanjong. En de coronawetjouwing, dat lijkt boven de APV. Hè? Dus in principe wat voor de coronawetjouwing voorschreven wordt, ja, dan dat soort budgetten dat de evenementvergunning illussen wordt. Ja, dat soort budgetten dat heel feest net trok in kan. Ken. Maar dat is nog wel de spanning, denk ik. Dat hing het heel dicht boven de hollen, toch? Kijk, zeg het je, ik heb een peerbuik van. Ja. Ik hier met name vorige week hier ik echt had ik wel sliepeloze nacht nog. Ik denk van, oh ja, hoe komt het? Hè? Want dan zit maar we maar niet beginnen of maar wat net doen, maar we de kosten meidje. Ja. En ja, het is heel gek, maar berusting is misschien net het goede woord, maar het is een soort gelatenheid. Het heeft totaal geen invloed. Ja, het is gewoon machteloos. Dus er wordt een beslissing genomen en daar mag het mee doen. Is er nog een kans dat het Fianne dat het nog wat dat ze zeggen van dat het net ondervalt dat het trok in kan moeren net? Wat denk je? Ja, we zijn met scenario's bezig, hè? Ja, er zijn verschillende scenario's. Als dat er nou leidt, dan is het inderdaad
soort wijze kinderen dat ze morgen om zo'n uur dat de maatregelen ingaan. Ja, kijk, het hangt natuurlijk vanaf wanneer het ingaat natuurlijk. Hè? Ja. Ja. Dus in principe hier Bobby het voor 14 dagen, hè? Dus voor aankomend weekend ook. Dus en dat is weekend rijden. Er zitten eigenlijk nog 2 momenten gepland. Dus dat is nog. Ja, dat is dan. Ja, daar hebben we een redelijke zekerheid zeggen dat dat er net wordt. Ja, maar het is nog wel een kut, wel vervelend om te zien hoe het de komende 2 dagen gaat. Ja, man. Ja, ik zei tent als 10 en ik denk van nou. Ja. Ik zei tent als 10 en ik denk van ja, dat is een mooi baan wat het aan het. Wat ze zeggen van het kennen meer. Ja, het is echt een heel dubbel gevoel. Het is gewoon aan het werk, maar een heel dubbel gevoel. Ja, voor hetzelfde is deze van niks. Er zijn allerlei dingen aan het doen, maar normaal gesproken dan haast gewoon die spirit. Dus wel in die energie. We gaan er een mooi evenement van maken. Ja, dat is nou. Ja. Dat is heel demotiverend. Ja, snap ik. Ja. Maar dat vaccinatie, dat is die in bierdos, vind ik echt een goed idee. Ik denk dat dat de oplossing is. Ja, precies. Ja. Wat? het vaccin in het bier van. Oh, zo ja. Ja. Dan kun je die dingen nou bent, denk ik. Ja, precies. Dat is een kernoplossing weer. Ja, daarom. Ja. Wat we een beetje de sfeer erin houden, hè? En hoe gaat het net van waren? Dat scheelt ook. Wat is het? Ik ga net van maar. Nee, maar zo bekend ben ik net, hoor. Dus dat lukt bekende mensen, hè? Hé jongens, ja. Succes, ja. Ja, Nick hebben we er net van mij. Nee, maar wat je maar, hè? Okay, bedankt, hè? Hoi. Hoi. Ja, het Hemels Festival, dat zie je nou gepland van morgen. En dan kan mooi acts en saaier in je tent hier. Maar ja, ik doe de kans dus dat het heel dan die is, die strok in kan. Dat is natuurlijk wel, ja, zoer, hè? Dat je daar opbouwen uit tent en noem maar op. En dan vallen dan kan het heel net trok in. Nee. Ha, goeie mevrouw. Hallo. Ja. Nou ja. De beste plannen natuurlijk dan, hè? Maar zo'n soort maatregels en zo en evenementen. Ja. De gezelligste winkelstraat van Leeuwarden. Van het noorden. S, ja, op S. S staat. S van snel. Nou, hartstikke leuk dat je me even naar deze video zien gaat. Wie even een kwart neer. En we zullen de volgende keer weer even. Nou, goeie mevrouw. We zullen even de volgende keer wat langere video maatje kennen. Want ja, ik beloof het gewoon drok. Het is hartstikke drok. Goeie meneer. Dus ja. Ik ga net altijd de tier ervoor, hè. Dan maakt het even snel. En ja, als je echt een goed gesprek met mensen op straat hebben, dan mag je gewoon geduld hebben. Dan moet je rustig doen, want net de volle haast hebben. Want daar kan je natuurlijk in goede gesprekken had je haast hebben. Dat weet je zelfs ook wat. Een goed gesprek met je hebben, dan kun je net haasten en gek doen en hey, snel. Nee, zo werkt dat net. Ja, ben ik een beetje verkouden inderdaad nog steeds. Als ze wat ronger is boeten, dan krijg je ook wat van drip onder de oors en zo. Hè? Dat gaat dan vanzelf. Je hoeft het altijd volle vatten te doen, dat scheelt. Nou ja. Het is net oors. Pak maar even naar het kantoor toe. Daar maar even zien tegen wat te beleven is. Ja. Ja. Doe ik gewoon even. Nou, meisje, wees hier. Shalom.